We zijn vanavond in Kerkrade West, Spekholzerheide, bij handboogschietvereniging Willem Tell. En zoals je ziet, ze bestaan die al sinds 1921 en die doen het hartstikke goed. Er zijn vanavond niet zoveel leden, maar ze zijn met een kleine 50 man hier normaal aan het schieten. Bij Willem Tell. Gewoon eens kijken. Ruud is de voorzitter hier van de handboogschietvereniging Willem Tell. Op Spekholzerheide, Kerkrade West ook goed. Huub, de vereniging is wat groter dan de leden van vanavond, want ze zijn allemaal een beetje cameraschuw, geloof ik. Maar hoeveel leden heeft Willem Tell? We hebben rond de 45 leden op dit moment. En we hebben sinds corona een flinke groei doorgemaakt. Dus dat is wel heel fijn, want ja, hoe meer leden, hoe meer dat je kunt als club natuurlijk. Ja. Maar want dat is wel opmerkelijk. Bij veel verenigingen horen we dat corona juist voor een ledendaling heeft gezorgd. Maar jullie zijn er wel bij gevaren. We zijn er wel bij gevaren. We merken sinds er steeds meer handboogfilms op tv zijn, zoals de Hunger Games en zoiets, groeit ook de vraag naar handboogschieten. De Olympische Spelen zijn meer in beeld, dus handboogschieten is komt steeds meer op tv, waardoor dus ook veel meer interesse is. Volgens mij hebben we een vrij goede website, dus waar mensen kijken wat dan ook wel trekt. Dus ja, ik denk dat daar steeds meer leden komen. Nou ja, dat is alleen maar goed voor jullie natuurlijk. Een jaar of, hoe lang nou, 17, 18 geleden, hebben jullie plaats moeten maken voor de schoolcampus hier iets verderop. Dat nou geen schoolcampus meer is. Maar nu zitten jullie dus hier en dit complex is van jullie, of? Het complex is van ons, de grond is van de gemeente. En met financiën van de gemeente, met een deel van de gemeente toentertijd, hebben wij dit complex hier kunnen bouwen. Samen met schutterij Sint-Sebastianus. Ja, dus hier wordt zowel met machines als met de handboog geschoten. Ja, klopt. Ja. Een gevaarlijk stukje Kerkrade lijkt me, of valt er wel mee? Dat is een gevaarlijke hoek, ja. Nee, dat valt wel mee. Ja. Want dat complex is van jullie, dat houdt nogal wat in, denk ik. Want dat betekent ook dat het onderhoud en het, alles wat vernieuwd moet worden en zo, dat is voor jullie rekening dan? Ja, het gebouw is voor onze rekening, het gebouw is van ons. Als er iets buiten gebeuren moet, de afrastering of de vangbak aan de achterkant, dat is van de gemeente. Toch wel, ja, oké. En krijgen jullie dat geregeld met die 45 man en de contributie die ze betalen? Ja, het gebouw is van ons, dus we hebben er verder geen kosten aan. We hebben geen huurkosten en dat soort zaken. De enige kosten die we hebben, dat zijn de stookkosten, elektriciteit en het onderhoud van het gebouw. En daar sparen we samen met de buren ieder jaar voor. Ja. En wat voor schutter is Ruud zelf? Een topper? Nee, gemiddeld. Ja, gemiddeld. We hebben een goed seizoen gehad in het begin. Een goed begin van het seizoen gehad, maar een slecht einde. Oké. Ja. Hey, ga maar vlug weer schieten en we gaan eens verder kijken. Dankjewel. Ja, dankjewel. Nadine is secretaris en ook trainer, geloof ik. En een sterkhoudster, zeg maar. Een van de kaarttrekkers hier van Willem Tell. Nadine, wat doe jij allemaal zo al? Ik geef op zaterdag de trainingen voor de beginners en de jeugd. Ik ben sinds kort na corona begonnen als secretaris van de vereniging. Ik doe de evenementen, de werving van de nieuwe leden en ik schiet zelf ook nog een paar pijltjes met wedstrijden. Zeg maar fulltime Willem Tell. Ja, zo ongeveer, ja. Zo ongeveer wel, ja, maar met liefde. Oké, dat is goed om te horen. Nadine, flinke club. Ik zei het net al in het gesprek met de voorzitter. Er zijn nogal wat cameraschuwe Willem Tellers, want die zijn vanavond thuis gebleven. Ja. Maar normaal heb je dus 45 man hier. En dat gaat allemaal in pais en vree? Ja, eigenlijk wel, ja. We zeggen, dat is iets waar in het verleden wel wat dingen mee waren. Maar waar wij heel veel waarde aan hechten. Dat gewoon iedereen welkom is. Iedereen hier een eerlijke kans krijgt. En dat iedereen zich ook gewoon op zijn gemak voelt.
Ja, ja. Hey, jullie kunnen nog nieuwe leden gebruiken? Of is er een wachtlijst? Of zit het vol? Nee hoor, we kunnen altijd nieuwe leden gebruiken. En ik vind het allerbelangrijkste dat gewoon iedereen deze sport kan beoefenen, mag beoefenen. Het is gewoon een sport die iedereen kan doen, jong, oud. Iedereen, we zitten ook contactpersonen bij Uniek Sporten. Handboogschieten is ook gewoon een sport die echt door iedereen beoefend kan worden. Ja. En ik wil gewoon iedereen die dat graag wil de kans geven om mee te doen. Ja. Dat vind ik het allerbelangrijkste. Ja, ik zag dat jullie er ook dat jullie promoten dat mensen met een beperking dat heel gemakkelijk kunnen. Bijvoorbeeld met een rolstoel. Ja, dat klopt. Dus dat vind ik ook heel belangrijk. Met een rolstoel. Ik heb zelfs op wedstrijden al schutters gezien die een arm misten. Blinde schutters, slechtziende schutters. Dus ik heb echt al alles gezien. En ik vind ook dat iedereen er gewoon bij moet horen. Ik heb zelf een contactpersoon al gelegd tijdens mijn opleiding voor trainer. Zij is zelf in een rolstoel en zij doet heel veel met schutters met een handicap. Ja. Hey, mooi allemaal. Maar misschien tot slot, om nog even een beetje reclame te maken. Je kunt hier ook als groep komen handboogschieten. Ja, we doen ook vaak workshops. We doen vaak workshops met Mondriaan. We hebben al een paar keer kinderfeestjes gedaan, verjaardagsfeestjes. We hebben al een communie gehad. Dus kan allemaal. Gewoon even een mailtje sturen. Dus dat regelen we dan allemaal. Lekker een pijltje schieten met een hapje en een drankje. Ja. Mooi. Industriestraat 3A, Spekholsrijden, Willem Tell. Kom je nadien tegen. Dankjewel. Graag gedaan. Ivo Sauren, jij schiet als de beste. Je hebt 3 Robin Hoods geschoten. Nou ja, dat begrijpt natuurlijk helemaal niemand. Nee, een Robin Hood, dat wil eigenlijk gewoon zeggen dat je een pijl achter een andere pijl van jezelf schiet. En de eerste wat ik geschoten heb, daar was ik net een half jaar bezig. En dat was op de 18 meter schoot ik meteen al eentje erin. En die andere 2, die volgden eigenlijk vrij snel. En dat wil ook zeggen dat 3 pijlen naar de Filistijnen zijn. Nee, dat is per keer gewoon 2 pijlen. Dus ik heb nou inderdaad, zoals daar, 6 pijlen hangen. Okay. Ik heb ook nog 1 Robin Hood thuis hangen. Die heb ik op een wedstrijd geschoten. Dus in totaal heb ik er eigenlijk wel 4. Oké. Maar die velen die kosten maar, of die pijlen die kosten maar 50 cent geloof ik bij de Aldi. Hè? Was dat maar waar. Was dat maar waar. Nee, die variëren echt in prijsklasse. Ja. Ik heb zelf schiet ik nou met aluminium. Vrij goedkope pijlen eigenlijk. Maar ja, ze schieten voor mij goed genoeg. Ja. En die boogjes die jullie gebruiken, dat is ook nou niet direct Prolaria? Nee, absoluut niet. Nee. Dat is, de boog van mij die is eigenlijk vrij hoog in prijsklasse, dat klopt. Ja. We gaan de mensen er niet mee afschrikken? Nee, daarom. Maar het is een boog, maar dat maak je ook zo duur als je zelf wil. Ja, precies. Het is de liefhebberij en het is je hobby. Ja. En de hoeveelste boog van jou is dit? Die boog, dus de compoundboog is voor mij nou de 3e boog inderdaad. Oké. En je doet het al? Ik ben begonnen in 2017, dus 7 jaar nou. Dan gebruik je toch behoorlijk wat bogen, jonge vriend. Nou ja, het enige waar ik mij mee kon verbeteren was de boog zelf. Ja. Dus want ik bleef met die andere bogen bleef ik in de punten hangen. En nadat ik een andere boog had gekregen, of gekocht, steeg ik weer wel in punten. Ja. Dus, ik zou zeggen, blijven trainen. Dat Succes, Ivo. Dankjewel. Hier is dus Noah. Noah, ben jij de jongste? Ja. Van de hele club? Ja, volgens mij wel. En hoe oud ben je? 10. 10 jaar en je schiet nu al hoe lang? Dat weet ik niet zeker. Oké, maar ik heb het net even bekeken, maar je schiet volgens mij best wel goed, hè? Ja. Vinden ze jou een talent? Dat weet ik niet. Dat weet je niet. Dus, ze hebben je nog niet, gehuldigd of zo. Hey, maar wat vind je nou zo leuk aan het schieten? Ja, eigenlijk gewoon tot je... Ja, tot het gewoon interessant is. Ja.
Zie je het ook wel eens op tv of zo, dat schieten? Of met games, dat je denkt van ja, dat vind ik ook wel leuk. Ja, mijn opa kijkt het vaak en als ik kom dan zie ik hem dat soms kijken. Oké, zo ben je op dat handboogschieten gekomen. Hoe dan? Mijn stiefvader die kwam bij mijn moeder wonen en die deed ook boogschieten en toen wou ik dat ook doen. En toen kreeg ik een boog voor mijn verjaardag. Oh, op die manier. Hey, hartstikke goed. We komen het nog eens een keer bekijken of je vorderingen hebt gemaakt. Heel veel succes met je handboogschietcarrière. Dankjewel. Bart hier is een zeer geroutineerde schutter en hij schiet met de longbow. Wat zegt u? Met de longbow? Ja, met de longbow. Dat is zo'n apparaat. Het is eigenlijk een beetje de traditionele boog. En jij schijnt dat heel erg goed te doen. Nou, ik probeer het zo goed mogelijk te doen, ja. En hier in de regio zijn er niet zoveel, dus dan ben je al gauw een van de beste natuurlijk. Oké. Nou, maar ja, ik hoor net een van je medeleden hoor ik zeggen, hij is een van de beste van Nederland. Of Nou, is dat stuten? Ik ben 1 keer derde geweest en dit jaar sta ik 8e. En volgende week mag ik met Nadine naar de bondskampioenschappen in Landsmeer. Oké. Dus dan gaan we weer ons best doen. Ja, zeker. Hey, en deze boog, dat is ook... Traditionele Engelse boog, zeg maar. Ja, maar je schiet dan ook niet met een andere boog. Dit is jouw boog en je schiet alleen met die boog. Nou, ik heb allerlei soorten bogen. Dus ik heb eigenlijk van compound, recurve, maar de laatste jaren schiet ik eigenlijk alleen maar met de longbow. Terug naar de basis. Ja. Ja, die wordt wat ouder en dan is dit wat makkelijker. Ja. En, En dan de punten zijn niet meer zo belangrijk. Nee, je doet het voor de liefhebberij. Ja. En dat kampioenschap waar jullie naartoe gaan, dat is dan landelijk? Of? Ja, dat is landelijke kampioenschappen. Normaal heb je Nederlandse kampioenschappen, recurve en compound. Voor de longbow hebben ze geen Nederlandse kampioenschappen, maar alleen bondskampioenschappen. Ja. Oké, als je nou boven die derde plek uitkomt, ben je als dat even faxen, dan organiseren we een mag huldiging. een keer terugkomen. Oké, succes. Ja, Dankjewel. dankjewel.